Vandaag hebben wij onze laatste dagtour van 2025 in Limburg, dus voor ons dicht bij huis. En we zijn nu net aangekomen bij de beginlocatie Kasteel Albengoor. We gaan nu even naar binnen om te kijken waar we moeten zijn. En hier is geen ingang nog. Nee, Wat? hier is geen ingang. We hadden bedacht achter in de tuin te parkeren. Dat ziet straks leuk uit voor de foto. Ja, daar in de tuin? Ja, Jens loopt even met jullie mee, dan even de route. En dan kunnen ze daar naar binnen voor het ontbijt. Ja. Bij die witte deur. Ja, oké. Die Oké, zet ik zo wel helemaal even goed. open. Ik ga je Ik heb hem volgen. even en dan kunnen jullie zo even lekker koffie Yes. Dank je, dank je. Oké, Rens, ik ga je volgen. Ja, de auto's komen hier aanrijden inderdaad, ja. Nou, we zitten in een golfkarretje, iets anders dan een fancy car. Omdat de afstand best wel groot is, kan ik hier heen en weer pendelen. Om te kijken of er auto's aankomen. Een keer iets anders. En ondanks dat het herfst is, toch een mooie opkomst. Ongeveer 41 auto's doen mee. En vandaag gaan wij dan de Limburg Tour rijden. Vanuit Noord-Limburg rijden wij richting Zuid-Limburg. Iedereen is ook op tijd gekomen vandaag, ondanks de wintertijd. Een prachtige locatie hier. De deelnemers hebben nu ontbeten en wij gaan nu vertrekken. Zometeen rijden we de eerste deel van de route, richting het Heuvelland. En zoals je ziet staat iedereen klaar in de startblokken. Het weer ziet er nog goed uit, bewolkt, geen regen. Wij staan nu halverwege route deel 1 om de langskomende auto's op te staan. I know you're hanging by a thread, but all those creatures in your head, they won't leave you when you're dead. Ja. Wij proberen om de deelnemers voor te blijven. Alleen het lukt nog niet, want we willen eigenlijk nog een klein stukje gaan filmen langs de weg. Maar daar gaan ze. Erwin houdt de R8 niet bij. You've got to learn to banish them. There's no priest who'll help you now.
priest who'll help you now. 'Cause you refuse to take their vow. Dit was onze laatste tour van het jaar, onze Limburg Tour. We hebben mooie stukken gereden vandaag. Nu hebben wij het diner bij Sint Gerardushoeve. Ja, wij gaan nu aan de slag om 2026 voor te bereiden. Nieuwe tours bedenken. Uiteraard nieuwe deelnemers zoeken. En wij hopen jullie ook natuurlijk te zien weer in 2026. Dank jullie wel voor het kijken en tot snel. When your knees begin to bleed, just know